Hoi, ik ben Tim, product manager bij Saris Aanhangers en vandaag gaan we jullie laten zien hoe je een huif monteert op een aanhanger. Een huif is een ideaal accessoire om al je goederen droog en veilig mee te vervoeren. Dat doe ik niet alleen, want naast mij staan twee collega's, Mart en Erik. En zij weten precies hoe je een huif opbouwt en gaan dat in deze video laten zien. Om een huif op te bouwen hebben we natuurlijk wel materiaal nodig. Allereerst al hetgeen wat geleverd wordt bij de huif zelf, zoals de staanders, de houten balken en dwarsliggers. Daarnaast ook wat gereedschap, zoals een platte schroevendraaier en een dopsleutel maatje 13. Die dopsleutel gebruiken we om de bouten vast te draaien. En als we dan alles opgebouwd hebben, hebben we nog het huif en de elastieke koord met de sluitingen om het helemaal compleet te maken. Laten we beginnen. Allereerst verwijderen we de inslagdoppen op de hoekrongen met de platte schroevendraaier. Plaats de staanders in de hoekrongen en zorg ervoor dat de openingen voor de houten balken omhoog wijzen. Schroef de staanders vast met de bouten en de schroefmachine. Vervolgens plaatsen we de kaptogen in de staanders. Deze hoeven niet vastgeschroefd te worden. De dwarsliggers worden hierna geplaatst in de kaptogen. In de kaptogen steekt een pin uit waar de dwarsliggers precies invallen, waardoor schroeven niet nodig is. Vervolgens worden de houten planken geplaatst, eerst in de lengterichting. Hierna volgt ook de dwarsrichting. Na het plaatsen van alle houten liggers wordt het tijd om de huif uit te rollen over de huifstellage. Leg het huisdoek bovenop de huif en rol deze uit van achter naar voren. Als je het op deze manier uitrolt, ligt de huif altijd correct op de huifstellage. Na het uitrollen van de huif dien je goed te controleren dat de huif perfect aansluit boven in de hoeken. Sluit de huif mooi in de hoeken bovenaan aan, dan zal de huif goed vallen over de hele aanhanger. Na het uitlijnen van de huif rijgen we het elastieke koord door de onderzijde van de huif. Begin hierbij bij het ringetje aan het einde van de lange zijde. Haal de elastiek er van buiten naar binnen doorheen en knoop hem vast. Hierna is het eenvoudig doorrijgen van de kabel, voorlangs achterlangs principe. Na het rijgen van het koord plaatsen we de clipjes om het huif strak te kunnen trekken tegen de borden aan. Hierna rijgen we de kabel over de volledige lengte al zigzaggend door de houders. De kabel kan aan het uiteinde vastgeklipt worden aan de aanhanger. Gefeliciteerd! De huif is met succes geplaatst. Je kunt genieten van een nog breder inzetbare Saris aanhanger. Want we zeggen niet voor niets, Saris works for you.